Mijn album gaat echt als een speer. Ik heb, in een week tijd was hij goud. Meer dan 25.000 exemplaren verkocht. Ja, dat is echt ongelooflijk. Dat is echt een droom. En een week later stond hij op 1. Was de Bos, die stond overal. Bruce Springsteen is daarmee. Die stond over de hele wereld op nummer 1, behalve Nederland. Dat mocht ik zijn. Dus echt, ja, zo ongelooflijk trots hierop. Ongelooflijk. Had je al eens vaker op 1 gestaan? Met de single Morgen is pas morgen, die geschreven is door Roel van Velzen en Nick Schilder. Dat was mijn allereerste nummer 1 qua single, maar mijn album heeft nog nooit op 1 gestaan. Ik geloof dat de hoogste positie 7 was. Ja, nu op 1, ja, dat is echt ongelooflijk. Dat is een onbeschrijfelijk gevoel. Het album heet Alles met je delen en daar staat van de tranen trekken tot het meespringen en meelallen en... maar liefst 16 tracks. Ik heb zoiets van in deze moeilijke tijden even wat extra's voor je fans doen. Dus in plaats van 12 heb ik er 16 op staan. Ja, en echt alles moet je delen. Echt van de ballads tot de vrolijke meedijners. Ja, Laat me nooit alleen was de voorloper van het album. En dan komt binnen nu en een maand, denk ik ongeveer, nou zeg het goed, een maandje, 1,5 maand, komt er een tweede single van het album. En daar zijn we nu over aan het discussiëren, welke dat het moet zijn. Ja, dat is best wel moeilijk om toch een goede keuze te maken qua single. En het zijn 16 heerlijke liedjes. Ja, het klinkt heel arrogant, maar het is heel moeilijk kiezen. Ik heb het nog niet eerder gehad, maar we hebben het nu zover dat er 7 singles keuzes zijn gevallen. 7, 8 zelfs. Ik wacht af. Het is echt een goed album, ja. Ja, dat klinkt zo arrogant om dat over jezelf, over je eigen album te zeggen. Maar ja, ik heb er 2 jaar aan gewerkt. Ik heb heel veel mooie mensen uit het vak die hebben ook weer willen schrijven voor me. Van Fluitsman van Tijn tot Tom Peters tot Emil Hartkamp tot, nou gaan we door. Zelf wat liedjes geschreven en dan, ja, zoveel mooie keuzes hebben van een album. Ja, en ik heb aan de ene kant nog wel zoiets van, misschien moet ik gewoon een polletje bij de mensen houden van welk liedje zouden jullie nou graag als single willen zien. Misschien gaan we dat ook nog wel doen.